Je luistert naar Klap van de Molen. Een podcast over muziek met gasten van wie ik vind dat ze iets heel goed doen op het podium of daarachter. Ik ben David Achter de Molen. Jij geeft niet zo vaak interviews, las ik ergens. Nee, want ik hou er helemaal niet van. Dat vind ik echt eng. Ja, dat vind ik hartstikke eng. Want het is de end. Al die mensen zien jou en jij ziet hen. Het is maar goed dat jij het publiek op de televisie niet ziet. Ja. Ik wil geen one-trick pony zijn. Ik ben begonnen bij ziekenomroep vroeger. In Breda. Muziekenomroep? Ja, die hoorde bij het ziekenhuis. Dat? Ik en mijn broer hadden op zaterdag een muziekprogramma. Dus wij konden daar... We waren 12 of 13. Waarom hij niet wil zingen in het mes op tafel, terwijl hij dat wel kan? Ik weet niet hoe hij erbij komt dat jij dat wel kan. Ja, weet ik ook niet. Lucas. Lucas. Verklaar je naden. Maar niet op een grafsteen. Hier ligt Herman de Scherman. Lekker gek met een schermpie. Sorry, te lang. Lucas Roda. We knippen er wel in. Ik ga volledig knippen met de schermpie. Ja, zeker. Praat jij veel lager dan ik? Oh, ik kan wel... Kun je wat hoger? Een toontje bij? Check. Toontje bij. Nee. Ik ga wat lager praten en jij gaat ietsje hoger. Hey, praten. Nee, dit werkt. Hallo luisteraar. Leuk dat je weer luistert naar de Klap van de Molen podcast. Je hebt hem weer weten te vinden. Waarschijnlijk heb jij een plingetje gehad dat jij in je app een nieuwe episode hebt. Leuk dat je er weer bent. Ik zit vandaag voor het eerst in mijn leven met mijn podcast in een echte studio. Ik moet altijd bakkie klappen en dan kijken of het niet te heftig galmt of weet ik veel wat. Want ik zit vandaag op het Mediapark in de studio van NOS met Herman van der Zandt. Welkom Herman. Dankjewel, ja. Ik vind het niet van het beste zeggen. Voor jou, hè? Dus ik gooi jou in de mooiste studio die we hebben. Ja, nee. Hoe lang is deze van tevoren geboekt? Ja, jaren. Het lag altijd al voor je vast. Die wordt je maar zo niet uitgegooid. Ja, nou, het kan zijn dat er zo iemand binnenkomt en die zegt wegwezen hier, maar dan rekken we het wel even. Ja, dan nemen we luisteraar gewoon mee, toch? Exact. Dat is het idee. Hey, even... jij geeft niet zo vaak interviews, las ik ergens. Ja, maar dat las je wel ergens. Dus wel precies. Blijkbaar... Ah, shit. Ja, ik las het wel inderdaad in een interview. Nee, want ik hou er helemaal niet van. Nee? Nee. Terwijl je bent geen hele... Ik las het, toen dacht ik gisteravond, toen dacht ik... Ja. Oh jee, gaat hij dan niet misschien heel moeilijke... Maar je bent geen moeilijke prater? Of? Nee hoor, als ik dan iets zeg, dan vind ik het wel leuk om een beetje te babbelen. Maar ik heb vaak niet de behoefte om ergens aan te schuiven. Of om in een blad te gaan staan. Of ergens in een tv-programma met mijn mening te knoeien. Nee, dat hoeft niet zo, weet je. Ik ben al genoeg op de buis en op de radio. En ja, dat is eigenlijk al wel voldoende. Je hebt niet zo nodig. Nee, kijk, als het gaat over programma's of dingen die ik doe, dan vind ik het niet zo gek om daarover te praten. Maar vaak willen mensen veel meer weten dan alleen wat ik doe. Daar ben ik redelijk zuinig op. Ja. Daar ben ik wel zuinig op. Ja. Dus we gaan even een uur over mij hebben muziek praten. Hallo, gaan we even doorzagen. Hey, even voor de luisteraar, wie ben jij? Ja. Waarschijnlijk ken je zijn stem al een beetje. Het is Herman van der Zandt, nieuwslezer. Ken hem meester van. Onder jongeren werd je populair. Natuurlijk tijdens de verkiezingen als Herman de Scherman. Momenteel doe jij NOS Studio Sport. Je hebt net een rondleiding gegeven over de redactie. En daar wijs je even aan wat je allemaal niet doet. Je doet NOS Langs de Lijn. Je doet af en toe Met het Oog op Morgen, een podcast die ik graag luister. Of eigenlijk gewoon een Radio 1 uitzending die als podcast aangeboden wordt. Staat wel altijd in de top 10. Leuk voor jullie. Kun je als nieuwslezer nog een beetje op straat? Ja, geen probleem. Nee, ik heb... niemand valt me lastig. Echt letterlijk. Je moet eens een keer een foto maken. Of iemand vindt het leuk om een handje te geven of zo. Uh-huh. Of, geen probleem. Maar ik stond net op het station. En het is dan... Het is nu dus herfstvakantie in een deel van het land. En dus zitten dan wat kinderen in die intercity die naar Amsterdam gaat. Uh-huh. En dan... gaat die trein rijden en dan beginnen allemaal mensen te zwaaien naar me. Oké. Okay. Nou, dat is toch alleen maar leuk. Ja, dat vind ik alleen maar leuk. Weet dat je? Weet ik niet. Ja, dus hartstikke. Dat vind ik echt. Dat is, weet je, de zon schijnt, iedereen is vriendelijk en hey, daar heb je hem en ik ken zijn gezicht. Ja. Dat vind ik hartstikke leuk. Kijk, het is wat anders als ik met jou in gesprek ben. Ik zit aan de bar en dan moet iemand zich zo. Ben jij die ene van de ding is? Ja, dan zeg ik oh, ik ben in gesprek, weet je wel. Aftaaien. En ja, ik moet eerlijk zeggen, ik wou dat ik vaker in het café was. Dus het gebeurt eigenlijk niet meer zo vaak. Maar, ja, Matthijs van Nieuwkerk zei ooit, ik kom eigenlijk niet meer na 9 uur in de kroeg. Gewoon niet meer. Ja, maar kijk, dan moet ik ander werk gaan doen. Ja. Ik kom te weinig in de kroeg eigenlijk. Ik moet vaker na 9 in de kroeg zijn. Goed voornemen. Ja. We gaan een podcast over muziek hebben. Ik ben heel benieuwd naar jouw muzieksmaak. Ja. Als jij er klaar bent, gaan we beginnen. Ja, laten we doen. All right.
What do you do when you're no longer cool now? No longer the singer of the band. But your face is alright for the radio. Go fishing and drinking and listen to the show. This is the soundtrack for tequila. With the sun on your face and your pickup truck. Grab your moonshine and whiskey and fire up that grill. You're listening to Hit from the Windmill. This is a Hit from the Windmill. Hey, een muziekpodcast. Dit, heb jij iets met muziek? Ja, want anders heb ik ook geen ja gezegd. Maar ik vind tegelijkertijd ook wel moeilijk, want ik heb geen verstand van muziek. Dus ik ben niet... Maakt natuurlijk niks uit. Nee, het gaat over smaak en over wat je mooi vindt en over waar je warm van wordt. Maar ik ben geen muziekkenner. Dus dit is best ook wel voor mij een beetje experimenteren. Spannend. Nou ja, want je vraagt me van tevoren vier of vijf nummers die min of meer je all-time favorite zijn. Ja, dat is natuurlijk onmogelijk. Keuze. Ja. En ik probeer wat bij elkaar te rotsen. Ik denk, ik kan. Dus je legt een puzzel op een gegeven moment. Denk je ook van, laat me zitten. Ja. Laten we het zo doen. Want ik vind, ik ben begonnen bij een zieke omroep vroeger. In Breda. Een muziekomroep? Een zieke omroep. Een zieke omroep. Ja, die hoorde bij een ziekenhuis. Bij een ziekenhuis kon je, laten we zeggen, je kon naar Radio 1, Radio 2, Radio 3 luisteren. Uh-huh. Maar ook naar Kanaal 4. Dan had je dus, dat was het vermaak vroeger in je bed. Dan had je een soort plastic oor. Dat kon je onder je oor, ja. Om je oor heen doen. Ja. Dan kreeg je helemaal die geld blijkbelde. Ja, precies. Ja. En dan ik en mijn broer hadden op zaterdag hadden we een muziekprogramma. Dus wij konden daar, we waren 12 of 13. Uh-huh. Dus wij kochten singeltjes. En daarmee vulden we de verzameling van de ziekenomroep aan. Want het was natuurlijk allemaal, laten we zeggen, niet te veel beats per minute. Want er liggen patiënten te luisteren. Ja. En dus het moest allemaal vrij rustige muziek zijn. En wij hadden dan elke week een radioprogramma waarin wij probeerden toch een beetje top 40 te spelen. En een beetje Curry en Van Inkel na te spelen. Want dat waren wel de grote radiovoorbeelden. Dan hebben we het over de jaren 80. dat zijn mijn muziekvormende jaren, terwijl nu heel veel mensen zeggen, de jaren 80, god, het was een potje armoedig, zeg, met muziek. Ja, ik ben het daar natuurlijk niet mee eens, want het is mijn periode. Ja, ja, ja. Dus ik dacht, hoeveel van de jaren 80 zitten er in mijn top 5? Nou, eigenlijk volgens mij heel weinig. Maar je hebt radiootje gespeeld vroeger. Zeker, ja, zeker. Ik wou zeggen, zou je dat niet weer willen, maar dat doe je eigenlijk ook. Ik doe het wel, maar er wordt natuurlijk, ik mag twee iconische programma's presenteren, ja. Langs de Lijn en Oog op Morgen. Laten we zeggen dat het format al wat langer vast ligt dan ik oud ben. Dus mm-hmm. Dat zijn niet helemaal programma's die mij op het lijf zijn geschreven. Ben jij even voor de record? Ja, hoe oud ben ik? Ik ben 43. Oké. Okay. Ja. Ja? Ja, ja. Oké, okay. Ja, ik vind je ook wel iemand die dan... ik weet het zeker. En dus bijvoorbeeld bij het Oog op Morgen is elke dag een andere presentator. Dus het is een programma dat natuurlijk... het merk is veel sterker dan de presentator. Dus je komt daar niet even dat programma omgooien of zeg, ik ga het helemaal naar mijn hand zetten. Ja. Dus in zoverre zijn die programma's wel anders dan wat ik vroeger maakte daar. Hoewel het natuurlijk gewoon een soort kinderradio was. Ja. Nee, ja, ik heb de bandjes ook liggen inderdaad voor mezelf. Maar dan zou je niet iets meer willen weer. Nou ja, weet je, er is ooit wel eens, ik ben wel eens gevraagd om zo'n soort programma te gaan doen. En dan denk ik, ja, weet je, wie weet later, maar nu nog niet. Hey, ik vroeg jou 5 tracks te kiezen dus. Verschrikkelijke opgave. Ja. Dat is inderdaad voor iedereen verschrikkelijk. Jij begon met Al Green. Ik heb volgens mij niet op volgorde van 1 tot met 5 gezet, maar... Oh, dit is hoe ik hem kreeg. Oké, is dit nu mijn favoriete... Dit is jouw favoriete ever. Goed. Ja, Al Green, natuurlijk. Mijn favoriet van. Nou, weet je, ja... Ik hou wel heel erg van wat hardere muziek, scheurende gitaren. En ik was vroeger echt wel, ik verkikkerd op metal. Mm-hmm. Maar ik heb altijd wel een... Ik denk dat veel mensen dat niet weten. Dus ik wist het tot Eurosonic 2014 niet, of 13. Ja. Nou ja, dit past niet helemaal bij het imago van een nieuwslezer in een pak in de studio. Ja. Ik heb het niet bewust verborgen gehouden. Maar niet een Emil Roemertje. Nee, weet je.
En, maar ondanks die voorliefde heb ik wel altijd mijn oor open gehad voor wat er verder gebeurde in top 40 en zo. Daar moet je natuurlijk ook een zekere minachting voor opbrengen. Want ja, dat is natuurlijk allemaal prutswerk. Dat is, je moet naar Iron Maiden luisteren, Metallica en Anthrax en zo. En commerciële bullshit moest je zeker niet toelaten. Maar dat denk ik natuurlijk wel. En ik heb wel een soort voorliefde voor soulmuziek en voor zwarte muziek. En de Al Green vind ik ook weer. Ja, dat kan je alleen maar mooi vinden, toch? Dat is moeilijk om daar niet van te houden. Nou, toen ik het las, ik moet eerlijk zeggen, er kwam niet direct een liedje in mijn hoofd van. Oh ja, oké. Okay. Ja, nou, hij heeft wel echte hits gehad. Hij is dus een dominee. Uh-huh. Laten we zeggen, dat is hij niet geworden omdat dat zijn overtuiging is, maar vooral omdat hij dan via belastingconstructie zijn missen eigenlijk kon verkopen als muziekconcerten. Okay. Maar dan andersom, dan hoefde hij er geen belasting over te betalen. Uh-huh. Als hij zegt, ik geef een concert, zei hij van, dit is een dienst. En dan hoefde hij, dan viel hij in een andere belastingcategorie. Dus gewoon een hele handige, de Reverend Al Green. Ja. Ik word wel blij en vrolijk. En het zijn liedjes die gaan over liefde. Mm-hmm. En de liedjes die ik verder luister gaan eigenlijk amper over. Dus die hoek verzorgt Al Green. Een klein stukje, Al Green. Love and happiness. Yeah. Something that can make you do wrong, make you do right. Yeah. Ik weet niet zoveel van hem. Leeft hij nog? Jazeker, ja. Hij doet het nog. En, weet je, hij doet het ook op het podium nog? Ja, volgens mij treedt hij ook nog op. Okay. Ja. Ik weet niet hoe oud hij nou is. En dit hoor ik te weten. Ik krijg wel eens commentaar van, weet hij dat niet? Maar daarom kom je toch ook langs om te horen wat iedereen om een opa vindt. Te leren, ja. Ja, precies, om een opa te leren. Ja, dat voel ik me nou wel een beetje. Nee, maar weet je wat hij doet? Hij maakt dit hele lied af, dat gitaartje net, hè? Mm-hmm. Nou ja, en dan gaat dat orgeltje erin. Nou, dan kun je me wegdragen. En wat hij doet, hij brabbelt dit lied eigenlijk verder vol, weet je wel. Als je dit na 4 minuten luistert, dan zijn er nog een paar kreten en een ding, maar het gaat. En er zit soul in, er zit seks in, er zit dit. Je krijgt heel veel zin van. Wat betekent dat? Er zit seks in? Nou, dit is goed vaak. Dit is een lied dat wel werkt volgens mij. Als je met je vrouw ergens bent, of met een vrouw, of met een man. Wat je smaak maar is. 10 minuten geleden een hand gegeven, omdat die hier ook werkt. Dus ik moet even. Ja. Ja, ik moet ook even omschakelen weer. Überhaupt moet ik even. Want jij zei, ik nodig jou uit hiervoor. En je volgens mij twijfelde een beetje van, wil ik dit? Hmm. En toen zei hij, nou laat maar doen. En als er niks is, hebben we in ieder geval bier gedronken. Oh. En ik vind dat altijd vloeken met het beeld wat ik van jou heb. Van, nou ja, het is toch een beschaafde nieuws. Je krijgt ook koffie. Bier? Drinkt hij bier? Huh? Ja, je krijgt ook koffie nu. Nee, ik heb inderdaad geen bier voor me. Ja, dat is slecht geregeld. Ja. Hey, ik pel altijd even bij wat mensen. Als ik ergens met iemand ga kletsen. Ja. Van, ik zit deze week met die en die en wat willen jullie nou weten? Want ik kan me vragen wat ik wil weten, maar ik ben ook heel benieuwd van wat wil men weten. Dat heb ik onder andere op Twitter gedaan, ga ik je zo meteen wat uitkomsten, vragen voor stellen. Goed. Maar ik vroeg het ook in mijn WhatsApp groep, de biergroep, de jongens uit Utrecht. Ja, oké. Okay. Is dat ook de oude band, of niet? Er zit een gedeelte oude band in, ja inderdaad. En die zeiden, en dat vond ik wel tekenend voor volgens mij een beetje het jouw imago onder jongeren. Het werd geroepen, vraag of hij dit weekend meegaat naar Gent. En dat, volgens mij, ik weet niet of het sinds het scherm is of zo. Oh, maar heel graag. Wat is het, Gentse feesten? Wat is er aan de hand? Nee, er is gewoon, een paar van onze maten lopen de marathon. Oh. En wij gaan dan mee om aan te moedigen. Het grootste gedeelte heeft de halve gedaan. De halve van Utrecht. Oké. Okay. Utrecht Science Marathon. En het gedeelte is doorgaan naar de hele marathon. En wij gaan gewoon mee om even aan te, of ik doe direct een biergebouw erbij om aan te moedigen. Bidons aangeven. Maar het is voor mij een beetje tekenend voor heb jij door dat jongeren Herman wel een toffe pik vinden? Nou ja,
Ik weet het niet, nee, wat je weet mee niet moet, zo, hoor, maar. Ja, ja, dat weet ik ook niet zo goed. Ze staan niet massaal voor mijn deur en mijn naam te scanderen. Dus het is een soort, ja. Ik ben, nou ja, ze gaan me niet te lijf op straat, weet je wel. Mensen steken niet middelvingers op. Dus het is meer een soort sympathie dan dat ik denk van ze haten me. Ja. Ik weet maar ik weet niet, dus ik denk altijd dat het juist meer bij hun moeders en oma's zit. Weet je, een soort ideale schoonzoon-imago. Dat wat meer is dan... Hij is super netjes, maar misschien moet ik me richten op de groep 20, 30. Hoe ben jij eigenlijk? Zeg, ik ben 29. Ah ja, oké. Ja? Ja? Ik weet niet, had je dat? Ah, ja. Je ziet er geen dag ouder uit dan 28. Ik voel me ouder. Oké. Ja. wat wilde jij worden vroeger? Vroeger wilde ik in de F-16 wilde ik straaljagerpiloot worden. Ja. Ik kreeg ook brochures van de Koninklijke Luchtmacht. En ik dacht, nou, dat kan ik wel. En tot ik las dat je 1,75, je mocht maar 1,75 zijn, 1,75 meter, anders past hij niet in de cockpit. Oh. Ja, en dan dacht ik, 1,85? Ja, dit is al, ja, 1,89, ja. Ja. Ja, en toen was het al einde oefeningen eigenlijk. Dus dat stort al. Dus was na één brochure openslaan, was die droom eigenlijk al voorbij. En toen heb ik eigenlijk nooit meer iets gehad van wat zou ik nou moeten worden. Ja. Tegenwoordig denk ik, nou, als ik zou wel fietscourier of zo willen zijn. Dat lijkt mij te gek. Dat je, dus dan, ik zou het nog steeds wel willen parttime of zo. Dat je door de stad kan crossen. Een beetje ongegeneerd de stoplichten voorbij en pakjes wegbrengen. Oké. Okay. Dus ik kan wat regelen hoor, als je dat wil. Ja, nou, dat vind ik echt gek. als ik één dagje meelopen, als er iemand luistert. Maar goed, toen kwam de F-16 droom dat ging niet door. En toen ben ik eigenlijk zonder... Ik ben niet iemand die heel erg zegt, ik wil op die stoel zitten. Of ik wil op die plek zitten. En dan ga ik blind voor en dan ga alles aan de kant zetten om daar te komen. Dus de toevalligheden, maar ook natuurlijk wel enige planning. En dat combineert dan. En dan ja, uiteindelijk zit je hier. Ja. Dus het is niet heel doelgericht allemaal geweest. Ja. Maar ik heb wel alle dingen die ik gedaan heb, vond ik wel leuk om te doen. Ik heb niet dingen gedaan die tegen mijn zin heb gedaan. Denken van, oké, ik moet precies die plek bereiken. Maar soms valt het zo. En welke studie hoort erbij? Hier hoort eigenlijk geen studie bij, maar ik heb wel geschiedenis gestudeerd in Utrecht. Oh ja. Ja, ja. En, maar ja, dat is niet. Dan kom je niet automatisch hier terecht. Nee. En ook niet als je het school voor journalistiek studeert, kom je automatisch terecht. Nee. Op een plek bij de omroep of bij een krant of iets dergelijks. Ik denk dat hier, of bij het journaal, ongeveer, en ook bij sport, ongeveer de helft heeft school voor journalistiek gedaan. Misschien iets meer, maar er komen mensen bij rechten vandaan. Er komen mensen met de HAO, komen hier aan. Er komen mensen die universiteit of andere studies hebben gedaan. Of mensen komen, ze hebben een heel traject via de lokale of regionale omroep gedaan. En komen hier met heel veel ervaring binnen. Ja. Dus het is eigenlijk heel divers. Ja. Ja, dus ik heb toevallig geschiedenis gedaan. Wat een geweldige studie is. Ook goed voor je algemene kennis. Ontwikkeling. Je parate kennis. Je schrijven. Het lezen van teksten. Snel begrijpen van de inhoud van bepaalde berichten. Ja, dat is een master geweest. toen had je dat allemaal nog niet. Dokter Anders? Ja, ik ben dokter Anders. Vet, ja. De titel die iedereen wil, toch? Ja, maar DRS is wat de dominee had. Ja, nou, ik heb... Nou ja, dat heb ik dus... Het staat op mijn bul. En daarna heeft nooit meer iemand gevraagd... laat eens zien wie je bent. Of dat je. Ik gebruik het ook nooit. Nee. Ik heb wel vrienden die dan een naamplaatje van hun ouders kregen met DRS. En dat moesten ze dan op de bel plakken. Ja, dat soort dingen. Nee, dat, Stiekem toch wel geld, een titel? Nee. Nee, ik heb echt geen rol aan. Nou ja, goed, je hebt het niet nodig, maar ja. Nee, kijk, als je de rechten ingaat of zo, is het natuurlijk wel handig als je meester bent. En als je dat, dan is dat ook. En als je medicijnen gestudeerd hebt, maar een letteren titel. Ja, dus het is hartstikke leuk, maar ik heb het nooit meer gebruikt. Ja. Heel even, ik haat het om de vaat eruit te halen, maar mijn Zoom is niet ingeplucht. Ik zie dat ik nog één streepje batterij heb. Nou, heb ik nu al batterijen bij me? Ja, doe maar. Maar ik weet niet of daar heel makkelijk een stekkerblokje, zeg maar, kluk op aanspringt. Ik heb hier... Je hebt hem ergens ingeplukt? Ik heb hem in de stekker. Laat die niet op. Nee, maar dat stekkerblok staat hij aan. Oh. Ja, hij loopt nog hoor. Oh, hij loopt. Nu nog wel. Kan die ook... Ik heb hier een... Heb je iets? Ik heb iets. Ja, mijn batterijtje verdwijnt. Dat is goed zo. Oké. Mooi.
Zo. Zo, kom ik weer achter de tafel. Nou, we moeten helemaal opnieuw beginnen. Zo, even kijken, waar zijn we gebleven? De Hives. Ja, leuk. Ja, nou ja, weet je, ik heb... Als jij zegt metal-achtergrond, dan denk ik niet aan Hives. Nee, het is meer punk, hè? Ja. Hoe zou je het omschrijven? Ja. Pop en punk, pop, ja. Maar niet poppen. Nou, wat het is, wat muziek doet, is de emoties, hè? Ja, toch? Oh ja? Ja, joh. En dan heb ik... dit is een oplaadmuziekje. Dus soms... ik heb twee kinderen. Als die eventjes... als ik die moet... Ik dacht voor je uitzending. Nee, okay. Oh, nee. Ja, nee. Het is meer om... als we naar school moeten... ze even schoppen onder de kont te geven. Dus zetten we dit aan. Of we zingen dit met z'n allen. Je wilt proberen die kids gewoon druk te krijgen? Ja, een beetje. Kom op, jongens. Ja. We gaan er tegenaan vandaag. Ah. En ook voor mezelf, weet je wel. Eventjes af en toe... en het is maar heel kort. En het is heel leuk. En het is wat is het? 1 minuut 20. Ja, moet je dat? Zeker doen. Ja, ik weet niet zo goed wat ik mag. Zeker doen. Ik zit binnenkort met een muziekjurist hoeveel ik eigenlijk mag zo. Draaien. Want het is, hè? Nou, ik zou iedereen die luistert even aanraden. Draai het volume maximaal. En laat je eens even gaan op dit fijn mopje muziek. Hele makkelijke tekst ook. Goed wel. Ja, die kids die gaan al. Ja, we zijn er bijna klaar. Ja. We zijn er al bijna doorheen. Wij hebben ooit opgenomen met de producer van de Hives. Oké. Okay. En zijn naam is Pelle Gunneveld. Dat is in Zweden in Stockholm. Gröndal Studios. En hij had die studio samen met de Hives gekocht. De Hives kreeg ooit 13 miljoen euro van hun platenlabel om een plaat te maken. Maar die moesten dan helemaal afstaan. 13 miljoen euro. Ja. Weet je niet wat jij zou doen? Ja, ja. Nou, ik zou het denk ik ook wel doen. Ja. Als het dan kutplaat wordt of niet. Vervolgens hebben ze daar een studio van gekocht met hun standaard producer Pelle Gunneveld. En zaten ze allebei voor 50% in die studio. Ze hebben ruzie gekregen vlak voordat wij kwamen. Echt verschrikkelijke timing. Dus wij hadden allemaal mooie foto's gezien van die studio, hoe die eruit zag. Ja. Die studio is zo hoog opgelopen dat de jongens van de Hives, toen hij weg was, die hele studio hebben gestript. Echt gewoon, nou, hier zitten we in de studio, schermen van de wand trekken. Dit is van mij, dit is van mij, dit is van mij. Dus wij kwamen daar aan, echt in een bouwval. En dat was dus het resultaat van de ruzie van de Hives met hun producer Pelle Gunneveld. Lekker jongens. Ja, ze hebben een plaat opgenomen met net even een gitaarpedaaltje minder. En, een afluisterboxje minder. En, dus je hebt goede herinneringen aan de Hives. Nou ja, ik ken ze niet persoonlijk. Maar die producer was ook heel moeilijk. We hebben ook met hem zelf een beetje ruzie gekregen. Ik ben nooit naar optreden geweest, maar ik zie wel die dingetjes. Ik denk, ja, die jongens maken vast wel eens wat stuk. Ja. Denk ik, ja. Dat zit er wel in. Maar ik snap dat je kinderen nou ja, weet je, en, naar school gaan. Ik heb, ja, ik vind dat ik lang genoeg naar K3 heb geluisterd. Dus we gaan af en toe moeten ze naar mijn muziek luisteren. En ja. Dat bevalt ze ook nog goed. Vinden ze leuk? Ja, dat vinden ze leuk. Okay. Dit is ook heel makkelijk, alleen maar command zingen. Hey, wil je de Twitter vragen of wil je vertellen hoe een normale dag voor jou eruit ziet? Ik wil zeker de Twitter vragen. Die zijn leuker, hè? Ja, ik heb echt zoveel. Ik ga ze niet allemaal doen. Okay. Of we gaan het heel kort allemaal doen. Ja, dat is goed. Ik probeer kort te zijn. Ik beweeg even mijn microfoon. Zo. Oké, ben je er klaar voor? Ja. Mark van der Laan zegt, je doet nu veel wielrennen. Ja. Arnoud Kok, nee, dat was inderdaad niet. Maar heb je ook wat met voetbal en zo? Ja, wat vind je? Hoe vind je het... dat het steeds groter en zakelijker wordt? Dat is een hele goede vraag. Is dat zo? Ja, dat is zo. Maar dat is met heel veel sporten zo. Ik vind het... kijk, bij het wielrennen is het heel aanraakbaar. Hm. Daar fietsen die jongens uit. Die komen langs je. Die komen langs de toeschouwers. Die warmen op voor de neus van het publiek. Ja. Weet je wel, als je naar de Tour gaat, kan je bij een tijdrit... kan je gewoon naar Chris op 5 meter van Chris Froome... Ja. die zich aan het warm fietsen is een half uur lang. Ik noem maar wat. Of Tom Dumoulin.
En bij voetbal zijn die jongens wel zo onaanraakbaar geworden. Ook begrijpelijk aan de ene kant, maar het zijn zo, ze staan zo ver af van de fans. En ik wil niet weer opa vertel doen, maar ik kom uit Breda. Vroeger bij NAC had je bijvoorbeeld een rechtsbuiten, die heette Peter Remy, rechtsback. En die werkte ook gewoon in de winkels. Die verkocht ook gewoon schoenen bij Perisport. En daar kon je gewoon langs, weet je. Ja. Dat was gewoon iemand, en die speelde dan in het weekend speelde in het stadion. Dat is natuurlijk een hele andere tijd. Dit klinkt inderdaad open vertellen. Dit kan natuurlijk totaal niet meer. Nee, dat kan niet. En dat hoeft gelukkig ook niet meer, omdat hij genoeg geld verdient om niet. Nee, natuurlijk. Want hij wilde natuurlijk ook liever nu voetballen, waar hij iets meer verdiende dan vroeger. Maar ik denk wel, je hoeft niet helemaal terug naar die tijd. Maar dat sentiment, is het Mark? Heet die Mark? Mark van der Laan? Ja, Mark. Ja. Nou ja, dat wat hij aanboort, dat begrijp ik wel. En het zou wat mij betreft ook wel ietsje minder poenerig, ietsje minder... Maar dat kan alleen maar als het minder populair wordt. Ja, maar ja, ik vraag mij af wanneer de wal het schip keert. Wanneer er minder mensen naar het stadion gaan, wanneer er minder mensen gaan kijken. Volgens mij is dat nog niet aan de gang. En de hang naar nostalgie, je komt nooit meer terug naar die oude tijd natuurlijk, maar... Weet je, die dingen als met kunstgras, nu dat alweer wordt teruggedraaid, vind ik op zich wel een goede ontwikkeling. Ik heb een kop. Herman hoopt dat voetbal slechter gaat. Nee, niet slechter. Dat het gewoon. Dat er wat minder poenerig wordt. Ja. En belachelijke transferbedragen natuurlijk. Nou ja, dat is bijna. En ja, weet je, dat is wel ook de. Dat is mijn core business om daarover te vertellen nu, omdat ik bij sport werk. Maar het is ook, moeten we dit met z'n allen willen? Zoals we wel eens zeggen. Dankjewel, Mark van der Laan. Arnold Kok zegt, Herman de Scherman is een soort geuzennaam geworden. Hoe zou je het liefst herinnerd willen worden later? Het goeie. Moet ik dat nu al zeggen? Nou, gewoon als gewoon... Geweldige. Nee, ik heb geen idee. Nee, ik weet niet. Wil je herinnerd worden later? Ik hoef niet. Er hoeven geen standbeelden voor me te worden opgericht. En dat zal ook niet gebeuren. Nee, ik heb. Nou, weet je, ik hoop dat mensen die mij. En het hoeft helemaal niet professioneel te zijn. Maar mensen die me gekend hebben, het fijn vonden dat ik bij ze was. Oké. Okay. En dat is me meer dan genoeg. Dus jij ligt op je sterfbed en je bent trots. Als, je, als iedereen die van me houdt daar is, ja. Dan heb ik het goed gedaan. Ja, oké. Okay. Meer hoef ik niet. Nee. En natuurlijk dat alle kranten de volgende dag heel erg voorpagina's met helaas, hij is er niet meer. Nee. Nee, dat is niet meer geen rol. Niet op een grafsteen, hier ligt Herman de Scherman. Lekker gek met een schermpie. Nee. Oké. Okay. Yeah. Lambert Wijnsma zegt, we zien hem regelmatig bij het wielrennen op tv, maar zou hij niet de man van NOS Sport willen en moeten zijn? Ja. Ja, de weet ik. Is Egbers nu de man? Tom Egbers. Tom Egbers doet heel veel voetbal, vooral. We hebben een aantal gezichten hier. En ik ben heel blij met de rol die ik heb. Ja. En vroeger had je natuurlijk Mart. En Jack. En dat waren de twee grote gezichten. En nu heb je wat meer gezichten die allemaal hun eigen dingetje hebben. En ik moet zeggen dat ik met mijn pakket of portefeuille heel erg blij ben. Ja. Ton Boom. Ton. Ken je Ton? Nee. Ben benieuwd hoe hij het in Australië vond bij de zonnerace. En of het klopt dat NOS duidelijker kiest voor duurzaamheid. Ik vond het daar... heel bijzonder om erbij te zijn. Het was ook de weg was heel saai. Het was 3000 kilometer door de Outback. En het was best een klus. Even wat het is. Oh, ja. De Solar Challenge rit gaat het geloof ik ja, over nu. Dus het is een race met auto's die rijden op zonne-energie. Mm-hmm. Die vertrekt in het noorden van Australië, in Darwin. En rijdt dwars door het midden van Australië. En komt uit in Adelaide, 3000 kilometer naar beneden. Dus één rechte snelweg in principe. Mm-hmm. En die auto's die moeten... Die mogen om 8 uur 's ochtends vertrekken en om 5 uur 's avonds moeten ze stilstaan. Ja. En dan slaan ze kampement op. Er zijn 3 Nederlandse teams die heel goed zijn. Eindhoven, Delft en Twente. Zit de automatische universiteit aan gekoppeld? En hogescholen. En hogescholen, okay. Ja. En die zijn daar heel goed in. Dus wij zijn dat gaan volgen. En ze hadden wat concurrentie van Amerikanen, van Japanners, van Australiërs. Mm-hmm. Dus we zijn daar geweest. En het was voor het eerst dat we daar waren. En het was best een uitdaging met verbindingen en zo. Je hebt ook totaal geen verbinding. Satelliettelefoons doen het af en toe. Wij wisten ook niet. We maakten wel wat. Het stuurden we naar Nederland via de satelliet. Maar of het hier werd gekeken of hoe er op werd gereageerd, wisten we helemaal niet. Uiteindelijk is het echt wel
een succes geweest. De reacties die ik kreeg, er hebben ook vrij veel mensen gekeken. Uh-huh. En het plan is uiteindelijk door de NPO, dat is de overkoepelende club hier. Hè, dus de NOS hangt daar ook onder, alle omroepen hangen onder de NPO, de Nederlandse publieke omroep. En zij hebben uiteindelijk duidelijk, zij hebben een aantal thema's waarop ze inzetten. En een daarvan is duurzaamheid. Uh-huh. Dus het is niet zozeer een keuze van de NOS als wel van de NPO om dit plan goed te keuren en ons daar naartoe te laten gaan. Ja. En we hebben de race was een soort kapstok om thema zonne-energie en hoe kun je zuinig met energie omgaan om dat onder de aandacht te brengen. Ja. Ja. En daar kom je net op terug? Nou, ik ben nu al anderhalve week terug, maar okay. Ik zeg het slapen gaat matig. Ja. En zijn vraag hier is, kiest de NOS hier bewust voor, meer met duurzaamheid? Nou ja, dit is voor mij een eerste zo'n soort programma. En, ja. En wat ik zeg, het is vooral vanuit de NPO, die een aantal thema's heeft, ja. Waar ze op inzetten. Ja. Lucas Roda zegt waarom hij niet wil zingen in het mes op tafel, terwijl hij dat wel kan. Ik weet niet hoe hij erbij komt dat jij dat wel kan. Ja, weet ik ook niet, Lucas. Lucas. Verklaar je nader. Nou, weet je wat, ik heb een soort, ik laat het aan de professionals over. Zeker als het op tv is, kan je dat maar beter doen. Ja. Maar ik probeer wel, nou ja, Joost Prins is mijn voorganger. En die zong altijd mee. Ja. En die ken je wel, ook. Ja, ja oké. Okay, nee, alles even controleren. En, het is niet dat jij dit al 20 jaar doet. Nee, helemaal niet. Nee. Nee, 3 jaar, zo, 2 jaar. Maar ik heb wel, ze pushen mij altijd wel daar om, ga nou doe nog een dingetje. Dus ik heb nu het is nu een soort vaste prik dat ik de allerlaatste uitzending van het seizoen een heel klein liedje meezing. Is het zo dat jouw werkgever af en toe meer een karikatuur dan wil maken van jou dan jezelf zou willen? Moet je vaak nee zeggen tegen een gek idee? Nee, want ze willen me graag uit mijn comfortzone halen. Tussen sommige mensen. Omdat ze weten dat het goede televisie oplevert? Ja, dat kan. Kijk, ik vind ik kan heel veel dingen doen die kijkers heel leuk vinden, maar ik zelf niet zo. Nee. Dus niet alles voor de kijkcijfers, nee. Snap je? Nee. Dus er is een soort, bij mij ook een soort schroom om dat soort dingen te doen. En kijk, je moet het ook, als je het 1 keer doet, dan blijft het leuk. Ja. Maar als je elke uitzending denkt dat je kan zingen en je kan er echt geen reet van, dan, ja. Dan val je al snel door de man natuurlijk. Wat is het gekste wat je ooit gevraagd is? Niet per se door je werkgever hoor, maar... niet per se door mijn werkgever. Nou ja, dat weet ik eigenlijk niet. Het gekste wat me ooit gevraagd is, om... Nou ja, weet je, mensen. Ik krijg veel verzoeken om dingen te doen. Presentatieklussen. Ja, ja, en de 99% zeg ik nee. Ja. Omdat het niet. Ja, ik kan wel ergens heen gaan en dan een zaal toespreken. Maar ik heb niks met tomatenkwekerij. Speelt geld dan nog een rol? Dat je zegt, nou maar wacht even. Als ze nou 6.000 euro voor een hele dag betalen, dan kom ik sowieso wel. Nee, want ik vind als je, ja, dat is wel veel geld. Dat is eigenlijk begin wel te twijfelen. Ja, nee, maar, nou, ik moet er iets mee hebben en ik moet me kunnen voorbereiden. Ja. En het thema moet mij aanspreken. En ja, anders. Kom je nou laatst? Kom je in Tivoli een jaartje geleden tegen of zo? En dat was volgens mij was je toen, ja, dat was iets met wielrennen volgens mij in de grote zaal. Ja, nou, dat soort dingen. Ja, maar dat vind je leuk. En dat ja. is echt een... dan sta ik op het podium en dan heb ik bijvoorbeeld een tekst van Frank Heijnen, een schrijver. En die declameer ik dan voor een volle zaal. Hartstikke eng. Ja? Dat vind ik echt eng. Ja, dat vind ik hartstikke eng. Want al die mensen zien jou en jij ziet hen. En het is maar goed dat jij het publiek op de televisie niet ziet. Ja, nou ja, weet je, als ze niet het leuk vinden, of dan zie je dat meteen, weet je wel? Terwijl als je op tv iets zegt, jij hebt geen idee of mensen thuis meteen naar de wc lopen ja. of gaan zappen. Ja. Maar wel in een zaal ja. voel je de reactie meteen. Dat hoef ik je niet uit te leggen. Nee, dus nou, dus dat is heel anders dan het werk wat ik hier doe. Dus af en dat doe ik dus heel sporadisch, maar ik kwam wel. En dat was een show er stonden allemaal grote mensen. Jan Jansen, Joop Zoetemelk. Dus je voelt je al snel veilig. Wilfried de Jong, je voelt je al snel veilig. Omringd door die grote namen. Maar ik kwam er wel af. Ik dacht, weet je wel. Ik heb het overleefd. Weet je, ik kreeg wel zo'n kick dat ik dacht, oh, zo'n groot podium, een hele volle zaal. Wel gek om te horen. Ik moest even bijkomen. Schakel je dan iets uit als je achter een camera zit? Of voor een camera staat? Nee, maar dit is natuurlijk een hele kleine setting eigenlijk. Een cameraman. Een eindredacteur, mm-hmm. een regisseur. Ja. En het is een heel klein clubje. En je denkt dat je iets... Je gaat er wel vanuit dat je iets maakt dat thuis in de smaak valt.
Maar je hebt de primaire reactie van mensen. Heb je natuurlijk allemaal Ik vind het juist. Ja, ik doe het andersom. Ik ga de komende tijd wat meer radio ook maken. Live radio. Cool. En ik zie mijn luisteraars niet. Nee. En ik vind het heel moeilijk zonder een respons terug te krijgen. Om te peilen. Ben ik goed bezig? Of ben ik nou echt iets heel slap aan het ouwe hoeren? Ja. Ja, dat. Verder, net begon ik mijn podcast met. Misschien heb je wel een meldingje gehad dat je weer een nieuwe podcast klaarstaat. Ja. Ik heb geen flauw. Is het dan grappig? Of is dat heel. Voelt de luisteraar zich helemaal aangesproken of niet? Dat is voor mij maar gissen. Weet niet. Ja, het is niet grappig. Maar het is wel. Je gaat wel de wereld in van je luisteraar. Gaat wel. Misschien heeft hij het inderdaad wel gehad. Hij zegt: ja, zeker, David. Ja, inderdaad. Ja. Maar goed, dat heb je op zo'n podium. Heb je dat dus veel directer? Ja. Dat je reacties ziet. Maar, dat vind maar jij dat dan is de juist wel. Jij kent natuurlijk. Vragen. Dankjewel. Sorry, te lang. Lucas Roda. We knippen er wel in. Ik ga volledig knippen in het gesprek. Björn Franke. Ik zou wel willen weten of Herman bij Studio Voetbal meer vrijheid heeft om andere dingen ernaast te doen. Eigenlijk is dit de vraag, heb jij meer vrije tijd? Bedoelt hij het anders. Want, eigen invulling aan je programma. Ja, nou, ik denk dat hij misschien wel... Als ik zo vrij mag zijn. Je hebt een ander profiel als je bij het journaal werkt. Dan wanneer je bij sport werkt. En als je bij sport werkt en je doet er bijvoorbeeld zo'n mes op tafel bij. Dan pikken mensen dat volgens mij eerder. Mm-hmm. Dan wanneer je de 8 uur journaal hebt gepresenteerd. Ja. En de week daarna zit je in je smoking met geld te schuiven. Ja. Dat bijt elkaar misschien iets meer. Ja. Dan bij sport. Wat niet wil zeggen dat sport minder serieus is, maar dat is toch wel een iets soepeler jasje voor mij. Vind je prettig? Ook. Is dat een imago wat beter past? Nou, ik wil niet. We hebben het net gehad, hè, je bent nieuwslezer of je bent de schermman of zo. Nou, dit zijn allemaal stempels die je dan krijgt. Heel begrijpelijk. Maar ik wil geen one-trick pony zijn. Dus ik wil wel gewoon. Al die dingen die ik nou mag doen, al die verschillende dingen, dat vind ik wel fijn. Want daardoor ga je niet in één groef. Nee. Terwijl je toch bij één omroep werkt, bij wijze van spreken. Ja. Maar je mag daar verschillende dingen doen. Ja. Dat vind ik wel fijn. Ja. Laatste vraag. Robert. Ah, dat is een hele moeilijke. Maar ik wil hem toch horen. Robert zegt top 3 favo sportmomenten alle tijden. Robert. Ja, jeetje. Ja. Moeilijk. Nou, maar schaatsen momentjes? Opa vertelt, hè. Dus het was 1988, het EK van 1988. Mijn geboortejaar? Ah, ja. Niks van meegekregen? Nee, nou, dat had ik met 1974. Toen ben ik geboren. Ja. En we verloren de finale van Duitsland. Dat heb ik natuurlijk mijn hele leven moeten horen. Ja. Tot 1988. Tot 1988. En dat is... ik ben opgegroeid in de droogte van het Nederlandse voetbal begin jaren 80. We konden er geen pannenkoek van. Ja. En ineens is daar 88. 14 was je. Ik maak een gekke reeks. Ja, 14 jaar. Ik werd toen 14 jaar, precies. Ik was toen nog net 13. En daar weet ik nog alles van dat toernooi. Ja. Want het ging ineens goed. En we wonnen. En Nederland stond in vuur en vlam. Ja, dit is... dat als je dan een momentje moet noemen, dan vind ik dat... Het is een cliché. Het is natuurlijk het grootste Nederlandse voetbalsucces ooit. Maar omdat je dat als jonge jongen meemaakt. Ja, maar als je dat als jonge jongen meemaakt, is het vrij indrukwekkend. Ja. Ja, gaaf. Ja, maar ik heb nog 2 wordt echt wel moeilijk. Maar nou, ik vond het mooi dat Wout Poels Luik-Bastenaken naar Luik won. Na zo'n vreselijke valpartij. Ja. Maar goed, je moet ook weer langer over nadenken. Ik heb net 5 nummers uitgezocht, maar ik moet nog 3 sportmomenten uitkiezen. De derde ga ik je besparen. Oké. Ja. We moeten gaan kappen op de muziek. Oké. Even kijken. Je hebt Johnny Cash staan, Personal Jesus. Even voor jou de luisteraar. Ik gooi dit ook allemaal in de playlist Klap van de Molen op Spotify. Daar kun je gewoon lekker de nummers helemaal gaan luisteren. En die gek fragmentjes die je nu hebt. Je hebt Johnny Cash, Personal Jesus. En je hebt Rolling Stones, Gimme Shelter. Die er nog last minute achteraan kwam. Oh ja. Zeg maar. Doe Johnny Cash maar. Johnny Cash? Ja. Stukje doen eerst? Ja, lekker. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who cares. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who's there. Feeling unknown and you're all alone.
flesh and bone by the telephone. Lift up the receiver, I'll make you a believer. Take second best, put me to the test. Things on your chest, you need to... Okay, Johnny? Nou, oké, niet. Nee, op een gegeven moment hoor je hem een keer, toch? Ja. En Boy Named Sue of zo, geloof ik. En dat vonden mijn broer en ik wel grappig. Okay. Grappig lied eigenlijk. Hij vertelt daarin dat hij Sue wordt genoemd. En in de loop der jaren ontdek je zijn repertoire. En dat was volgens mij ook, ik weet niet wanneer dat was, die film over zijn leven. Dat soort dingen. Ja, en daar haak je dan op aan. Maar ik vind eigenlijk dat die periode van zijn laatste jaren, dat ook dit nummer uitkomt, die cover van Depeche Mode, vind ik intenser dan die beginjaren, waar natuurlijk veel meer leuke dingen over te vertellen zijn en te laten zien. En de optredens in de gevangenissen en zo, dat is natuurlijk wel spectaculair. Maar deze stem, als je het hebt over stemmen, en we hadden het net over stem, weet je, dit komt natuurlijk keihard binnen. Ja. En ook al die andere... Hurt en Ain't No Grave en ook die gospelnummers, weet je wel. Dit is natuurlijk ook een soort van religieuze... connotatie. Dat voel je wel. Reach out and touch me. Ik ben heel veel weer muziek gaan luisteren door jou. Dus ja, ga eens even op zoek naar nummers. Ja. Ik denk, oh man. Dan moet ik ook ik kan niet met flut dingen komen. Nee. Dus dit luister ik nu ineens weer. Die albums en zo. Hoe breed gaat je smaak? Luister je klassiek? Nee, dat heb ik wel gedaan. Ik zou direct ja zeggen, maar beeld wat ik van de nieuwslezer heb. Ik vond dat dat was een gat in mijn opvoeding. Mijn ouders luisterden ook nooit naar klassiek. Oh. En ik moet zeggen, ik heb wel op een gegeven moment, 20 jaar geleden of zo, van die cd's gekocht. Kon je voor, weet ik veel, zal 4 gulden zijn geweest. Ken je de gulden nog? Ja, wel. Hou even op, hè. En dan kon je van die cd's kopen die door een of andere Tsjechisch orkest waren ingespeeld. En dan kon je, weet je, Dvořák en weet ik. Nou, dus die kocht ik. En daar heb ik daar een tijdje, vond dat moest, ja, van mezelf. Ja. Dat ik daar meer van moest weten. En dus volledig weggelopen. Dus ik had ook... Nee, ik heb er echt niks meer mee gedaan. Nee. Dan is dit wat voor jou. Dit is tevens mijn reclamepraatje, hoor. Ik zit op 23 november met een nieuwe gast. Ik kreeg een paar weken geleden van een collega een boek in handen gedrukt. Dat heette Alles begint bij Bach. Ik weet niet of het je iets zegt. Nee. Heel tof. En een instapklassiek boek. Van, je bent jong en je wil je wat verdiepen in klassieke muziek. Maar what the fuck? Wat is het allemaal? Het is een beetje eng bijna. Een boek van Marlijn Kerkhoff, een columnist van de Volkskrant. En ik ga binnenkort met hem zitten om verder te kletsen over dit boek. En dat ga ik live voor het publiek doen. Dus op 23 november zit ik in Tivoli-Vredenburg. Voorafgaand aan Pieces of Tomorrow. Een klassiek concert. Wat eigenlijk iets meer gericht is op jongeren. Dus je mag je biertje meenemen de zaal in. Er is iets meer uitleg rond de stukken. En van tevoren ga ik met Marlijn Kerkhoff zitten kletsen over... wat is klassieke muziek? Waar begin je? Wat moet je? Het is een beetje als... ik heb op een gegeven moment mosterd ontdekt. Ik wist dat ik het heel lekker vond ruiken, maar ik had het nooit. En op een gegeven moment ging het steeds meer proberen. Wen je eraan? Nou goed, dat wordt een instapdingetje. Wil jij nu eet je alleen maar mosterd? Ik eet nu alleen maar mosterd. Ja, ik moet zo meteen... Wil jij erbij zijn als luisteraar? Dat kan. Dan moet je naar tivoliefredenburg.nl/klapvandemolen. Daar kun je een gratis kaartje reserveren. Doe dat wel even, want er zijn maar 100 plekken. Maar goed. Dus wil jij een keer zien hoe dat gaat, zo'n podcast opnemen? Dat is niet altijd zo mooi als het nu gaat. Kom vooral even langs. Doen mensen. Zullen we nog eentje doen? Zeker. Gary Clark of Rolling Stones? Gary Clark. Ja? Ja. Heb je voor niks die Rolling Stones nog achteraan? Ja, maakt niet uit. Die gooi je toch op de playlist? Deze zit in de Spotify, ja. Gary Clark, wat is het? Weet je, dat is... Wat is de Tory? Nou, je hebt ik ontdek niet zoveel nieuwe artiesten meer. Weet je, je ziet het al. Johnny Cash, Al Green, Stones. Allemaal oude meuk. Ja. Maar ik vind dit wel een hele fijne figuur. Niet alles is goed. Maar die gitaar is wel heel erg fijn die hij heeft. En ik was dus aan het zoeken naar een nummer. En toen kwam ik er dus achter dat hij dus met Junkie XL... Heeft hij deze cover van de Beatles, ook weer een cover. Die Junkie XL allemaal doet, ik hou het niet meer bij. Ja, die maakt veel muziek. Die zit hier dus ook weer met een... Ja, die zit hier dus ook weer in. Dus, en dat is, dat je voelt dat het wel een vette Hollywood sound is. Okay. Dat wat dit is voor een film. Ik weet niet, een soort superhelden film.
Justice League of zo. Oh ja, ja, dat gaat over de Avengers. In ieder geval, ze gooien al die superhelden bij elkaar. Ja. En dan die moeten allemaal dingen doen. En hij heeft daar dit nummer bij gedaan. Dus je voelt wel dat het is opgepompt. En het is iets vetter, gelikter dan wat hij normaal maakt. Maar het is wel eventjes... weet je, het is ook maar 2,5 minuut of zo. Het is gewoon lekker eenvoudig. Uh-huh. Kan gewoon helemaal uit laten staan. Ja. En ja, in de uitvoering van de Beatles is het hartstikke leuk. Maar als het iets harder kan, graag. Dit was het refreintje? Ze doen het refreintje helemaal niet? Nee, dat doen ze wel. Ja, nee, okay. Ja, laat me even staan. Oké. Eigenlijk van. Het blijft een slap nummer, maar ze doen een leuke uit, een leuk idee. Van de Beatles, zei je? Ja. Nou ja. Nou ja, ik vind dit wel... Kijk, hij is eigenlijk blues. Ja. Distorted gitaar, hoe noem je dat? Het volledig overstuurde toestel. Distortion? Ja. Overdrive? Ja, precies, wat jij zegt. Okay. Ik heb geen idee. Maar in ieder geval, hij probeert die gitaar heel de tijd uit elkaar te trekken. Ja. En dat vind ik wel te prijzen. En ook in dit nummer. En je hoort wel dat het natuurlijk helemaal dat het een beetje smooth gemaakt is. Ja. Maar toch blijft het wel overeind. Ik vind het wel fijn. En waarschijnlijk moet je de plaatjes erbij zien van de Batmans en de Wonder Woman's en zo. Ja. Maar ik vind het niet... We gaan hem horen onder die nieuwe film. Ja, volgens mij wel, ja. Voor ik weg ben, Herman, wat toekomstplannen? Je bent nog jong. Tenminste, je carrière is nog niet binnen 5 jaar klaar. Nee, dat verwacht ik niet. Waar ben jij over 5 jaar? Ja. Misschien maar heb ik een podcast eindelijk. Nou, ga je met je broer even weer iets doen? Ja, nou, ik mag eigenlijk... Ja, voor volgend jaar hebben we allerlei plannen weer. Ja, ik mag gewoon mooie dingen doen. Ik heb niet per se een plek waarvan ik zeg, dat moet ik over 5 jaar zijn. Nee, maar we plannen is jouw werkgever... We gaan naar Zuid-Korea. We gaan naar de Paralympics. We gaan volgend jaar natuurlijk weer naar de Tour. Er zitten natuurlijk allerlei evenementen, ook die jaarlijks terugkeren die we gaan doen. Allerlei andere nieuwe... Ja, allemaal de uitzichten zijn gewoon wel fijn. En maar zou je nooit iets heel anders willen? Een fietscourier. Of boswachter. Boswachter. Een boswachter lijkt me ook heel erg relaxed. Ja. Ja, in Amelisweert of zo, weet je, daar een beetje rondlopen. Ja. En, weet je... Ja, maar jij gaat toch niet tot je 65ste Ja, waarom ook niet trouwens? Maar ik denk dat er op een gegeven moment wel een moment komt dat mensen denken, ik heb die kop wel lang genoeg gezien. Dus ja. dat zou best wel kunnen dat je, dat je eerder afgeschreven wordt. Ja, en ik zie mijzelf hier niet in de leiding van de omroepen terechtkomen. Okay. Dus dan ik
ik heb wel geleerd dat er vanzelf wel een weg zich openbaart. Ja. Ja. En jij dan? Dus ga je gaat hem opdraaien. Ja. Nou ja, okay, iedereen is natuurlijk benieuwd wanneer er, of er nog muziek gaat worden gemaakt ja. ooit. Nou nee, wij zijn wel echt gestopt. Echt wel gestopt. Ja. En het is ook echt wel echt super vet wat we gedaan. Wat moeten we nou? We hadden waarschijnlijk nog veel grootste dingen kunnen doen. Buitenland ging het lekker, maar het was gewoon klaar. Ja. En nee, dat is wel echt klaar. Okay. Voor nu. maar ja, wie weet joh. Maar ik kan alles. Ik vind dit nu heel erg leuk, een podcast maken. En weet je, ik vind het prima om niet op het podium te staan. Dus dat houden we nog even vol. En je weet, maar ja, god, als ik over een jaar weer zin in heb, of jongens, dan kan dat natuurlijk ook zomaar. Ik blijf net zo vaag als jij. We wachten wel weer af. Hey, leuk dat ik hier mag zitten. Dat ik een rondje over de redactie mag lopen, heb ik helemaal niet verteld. Maar we hebben net eerst een rondje gedaan. Ik heb mijn Zoom even aan. Je hebt Sven Kokkelman gezien. Had je het door dat het Sven Kokkelman was? Ja, joh. Shit. Waarom stoot je me niet even aan, man? Nee. Maar ik ben wel gewend dat je op het Mediapark loopt en dat je de bekende koppen ziet. Ja. En toch ben ik het meest dan starstruck bij mensen die, zoals nieuwslezers, die je heel vaak ziet. Dat je denkt, oh, maar jij kent mij helemaal niet. Oh nee, maar ik jou wel. Oh, okay. Ga zo beneden kijken of Rob Trip er is. Ja, misschien ik zoenen met Dionne Staks nog even. Dat zou te gek zijn. Hey, leuk dat ik hier mocht zijn. Geen probleem, tuurlijk. Leuk dat jij weer luisterde, luisteraar. Deze podcast is online ergens, weet ik niet. En de week erop komt er ook weer een podcast online. Ik weet ook even niet welke dat is. Wanneer is die klassieke podcast dan? Die is 23 november. Oh, ja. Even kijken. Jij bent 15 november. Ah ja, volgende week zit ik met Kim Jansen. Kim Jansen is een singer-songwriter uit Utrecht. Waarvan ik vind dat hij echt veel groter had moeten zijn dan dat hij nu op dit moment is. Hij heeft ontzettend mooie plaat gereleased. Maar kan wel grotere publieken hebben of zo. Ik had er meer van verwacht. Meer buzz, meer gekkigheid. Nou, volgende week zit ik met hem, ga ik even kletsen. En hij is ook tegelijkertijd een collega van mij in Tivoli. Hij rolt kabeltjes. En ik ben benieuwd waarom hij dat nog moet doen. En waarom hij niet al lang kan leven van de muziek. Dan ben ik weer terug. En ik zie jou graag dan. Dankjewel Herman. Hoi. Graag gedaan. Dus ik zit al echt al een half jaar lang met een taalfout in mijn introductie. Kijk, gasten is eigenlijk, dat zijn mensen. Dus moet je zeggen van wie? Het is niet gasten waarvan, want dat zijn dingen. Okay. Dus je zegt maar auto's waarvan ik vind dat ze mooi zijn of zo. Maar je moet eigenlijk zeggen gasten van wie. Maar zullen we dat niet doen? Zal ik het maar ook eens... Gasten van wie ik vind? Ja. Waarvan ik vind? Ja, waarvan is eigenlijk voorwerpen. Personen is van wie. Ja. Maar kan dus als ik zeg spullen waarvan, yes. Dat kan? Ja. Alright. Over een podcast, over spullen waarvan ik vind... Zou je hem alsjeblieft nog een keer goed willen doen? Ja, ik ben dan misschien wel een beetje streng, maar...